Ik ben Nick, ik ben 23 jaar, ik woon in Mechelen en ik wil jullie graag eens even vertellen over mijn opleiding, over hoe ik dat heb ervaren en hoe ik ben gegroeid daarin. Ik wou een job doen dat niet alleen bureauwerk is of zo. Ik wou iets in functie van de mens doen, ik wou iets in de zorg ook doen, want dat interesseert me enorm. En daarom ben ik eigenlijk verpleegkundige gaan studeren. Ik wou voor de mensen iets betekenen. Ik was eigenlijk bang om enkel maar te fixeren op technieken of dingen in de praktijk, enkel op mijn vaardigheden of zo, maar het is eigenlijk vrij breder dan dat. Het is meer dan alleen maar uw technieken doen en meer dan alleen maar iets uitvoeren bij de mensen of ja, zoiets. Eigenlijk is de mens iets heel complex. Het is niet evident, denk ik, om zomaar iemand te kunnen verzorgen op een kundige manier. En daarin was verpleegkunde wel mijn raakvlak, mijn interessegebied. Buiten theorie en praktijkvakken ook wel mensenkennis opgedaan en leren dat je met mensen moet omgaan, hoe dat je met mensen moet omgaan. Dat is eigenlijk iets dat je niet leert in de boeken. Dat is iets dat je niet leert in de cursussen of tijdens een les. Het moet eigenlijk een beetje in je inzitten en ja, het is een sociaal beroep uiteindelijk. Op situaties kunnen anticiperen. En dat maakt het ook leuk, want het is niet louter dan alleen maar oh, iets van buiten leren of oh, ik kan een techniek doen en voilà. Nee, het is veel meer, het is veel meer dan alleen. En dat maakt het ook zo leuk, want je bent met mensen bezig, je bent niet met objecten bezig of zo, je bent met een persoon bezig. En het is echt nodig dat mensen een luisterend oor krijgen als ze het willen. En ik wil die persoon ook zijn voor de mensen. Het is niet evident, denk ik, om altijd te luisteren naar iemand, maar ik heb daar mij op toegelegd en ik kan nu zeggen van ik kan op een zodanige manier luisteren zonder moeite. Ik dacht dat ik in de opleiding enkel maar theorie en praktijk ging krijgen en enkel met mij daarin maar kan ontwikkelen, maar ik heb daar buiten ook wel leren ontwikkelen op vlak van communicatie, op vlak van met mensen omgaan. Ik ben tot inzicht gekomen dat eigenlijk een mens verzorgen veel meer is dan enkel maar theorie en praktijk. Het is hoe dat je met de mensen omgaat, hoe dat je die benadert, hoe dat je daarop inspeelt, hoe dat je die mensen kunt een houvast bieden. Een begin van de opleiding was ik nogal heel zo timide en ik had uit de boom kijken op de stages en ik ga mij heel minim opstellen, heel klein opstellen in functie van de verpleging zelf. Maar ik ben daarin gegroeid. Ik vind dat ik nu meer leidingnemend ben, leidend. Tijdens mijn opleiding hebben mensen mij gezegd dat ik te assertief kan zijn en dat is wel een nadeel aan mij. Ik ben heel assertief. In het begin van mijn opleiding was dat mij nog niet duidelijk dat ik assertief kon zijn, dat ik soms een te gekleurde mening heb over zaken, dat ik te veel, geen blad voor mijn mond neem. En dat wordt soms niet in dank afgenomen. En ik heb daarmee op toegelegd. Ik heb mij de afgelopen 2 jaar daarop toegelegd. En ja, ik heb me wat proberen meer in te houden. En naast assertief zijn ben ik ook wel chaotisch. Ik kan perfect mijn weg vinden in mijn chaos. Hè. Ik vring me daar wel tussen. Ik vind mijn weg wel. Ik vind mijn weg wel in mijn chaos en ik kom er altijd wel, natuurlijk niet op een geordende manier, gestructureerde manier, nee. Maar ik kom er wel. Dus naast de theorie en de praktijkvakken heb ik ook de kans gekregen om mij persoonlijk wat te ontwikkelen. Ik heb bijvoorbeeld de startdagen meegedaan. Dat is dus eigenlijk een groepsactiviteit waarbij dat we elkaar leren kennen. En de startdagen zijn zo de paar dagen dat je mij uw groep, met uw klasgroep, met uw jaar op een locatie zitten, dan moet je activiteiten doen. En soms was dat wel heavy of leuk, zelfs. Allee, ook qua kennis en zo, dat is ook heel tof. Maar het was enorm leuk om de mensen naast u te leren kennen en te weten van kijk, wij zijn ook maar mensen, wij zijn ook maar personen die voor mensen gaan instaan later. Je hebt meer sfeer dat je krijgt, denk ik, als je een goede vibe hebt, als je de kans krijgt om elkaar te leren kennen. Ik heb de infodagen van Thomas Moor ook meegedaan. Daarin stond ik als studentverpleging dus om de mensen te woord te staan, om de mensen informatie te geven over hoe dat ik bijvoorbeeld denk of zo, de opleiding of over hoe dat ik mijn studie ervaar of
andere vragen, echt wat praktische vragen, ook qua dagen en qua stages, allee, zo van die zaken. Dat was kei interessant eigenlijk, want buiten dat wij dan als een groepje studenten fun hebben met elkaar daar tijdens die dag, allee, gedurende die dag, was het ook wel tof om mensen te leren kennen en de mensen aan te sporen van kijk, die opleiding bestaat en die opleiding is wel interessant om te volgen. Ik was elke dag gestaan, ik weet het niet. Allee, in het begin van de opleiding was ik zo'n beetje een onderpersoon. Wat wil dat zeggen? Dat ik zo mij onder de verpleegkundige zet en die eigenlijk niks van fout doen en gewoon ja wil knikken. Maar gedurende mijn opleiding ben ik dan gegroeid en ik ben eigenlijk tot een bovenpersoon gekomen. Ik heb mij meer verantwoordelijkheid toegekend. Nee, ik heb meer verantwoordelijkheid kunnen opnemen en ik vind dat ik meer leidend ben soms dan dat ik teruggetrokken of volgend ben. Ik ben daarin een beetje vrijgevochten precies, ik weet het niet. Ik heb heel veel stage mogen lopen de afgelopen 4 jaar en ik heb daarin toch wel enkele interesses gevonden. Gelijk de sociale dienst in een ziekenhuis gaan doen, met mensen instaan, echt kei leuk. Je zit dan niet meer mee in de lichamelijke verzorging, maar meer in het sociale en het psychologische van de patiënten. En dan ook zo, de communicatie tussen allerlei instanties en de patiënt, in functie van de patiënt. Daarnaast heb ik ook thuisverpleging mogen doen. Dat vond ik super leuk. Dat vond ik echt super om te doen. Het is een manier dat eigenlijk totaal anders is dan in het ziekenhuis te staan. Je moet, als je thuis komt bij de mensen, je helpen met een klein aanbod aan hulpmiddelen. Ik heb 2 stages mogen doen en ik denk dat ik mijn keuze heb zo'n beetje gemaakt om thuisverpleging te gaan doen na mijn opleiding. Ik zou graag daarin in meer expertise uitbouwen en het is een manier van werken dat mij enorm ligt en met de mensen omgaan. Bij de mensen thuiskomen, gelijk een kind aan huis, dat vind ik super. En, maar dan wel op een professionele manier en op een correcte manier. Dat vind ik heel belangrijk in die job. En je krijgt toch veel dankbaarheid van de mensen. Zo van, tot morgen, salut, merci, ja. En dan zo van die zaak. Ik ga meer voor die losse band en zo het blije gezicht zijn in contact en lekker ik ben heel sociaal, ben heel spontaan en goed lachen en zo. Maar in het ziekenhuis gaat dat niet altijd en gaat overal misschien niet altijd, hè, maar daarin dat ik thuiszorg misschien toch wel meer geschikt vind om mezelf te kunnen zijn. Om een keer te drinken. Hè. Ik ga van die schwung in omgang met de mensen. Ik kan niet zo stijf en niet zo formeel omgaan met mensen. Ik moet mijn eigen touch dat kunnen aangeven, mijn eigen touch. Ik moet mijn ding kunnen doen. Ik wil mezelf zijn tegen de mensen. Tijdens mijn stage thuisverpleging heb ik veel cadeautjes gehad eigenlijk. Zo, dan gaat het om een briefje met daarop van Nick, merci voor de verzorging. Succes met je opleiding. Of chocolatjes of met kerst is een kerstbal met allemaal snoep in en zo. Was echt kei leuk om te krijgen. Of zo met Pasen. Kei veel paaseieren en paasazen. Echt wel leuk. Echt. En dat verwacht je niet, of dat vraag je niet van de mensen, maar je krijgt dat als hun waardering voor het werk dat je doet. En dat vind ik heel mooi. Wat ik ook heb als nadeel is dat ik heel veel dingen uitstel op lange baan. Op de lange baan. Op de lange baan, is geen baan. Maar. En ik stel graag uit, ik weet niet waarom, maar ik stel heel veel uit. Altijd dingen op de lange baan schuiven, gelijk met deadlines altijd te laat komen en zo van die zaken. Dus daar moet ik echt nog wel aan werken, dat is niet op 1-2-3 gelukt, maar bij deze. De opleiding heb ik ook niet zo de kans gekregen om te coachen. Dat wil zeggen dus dat ik een student of zo zou opleiden. Want ik heb merendeel alleen gestaan en met verpleegkundigen. En dan was ik de enige student. In mijn eerste jaar ging dat sowieso niet, maar ook niet in mijn 4e jaar of zo. Ik heb niet echt studenten kunnen opleiden of assisteren of dat heb ik niet kunnen doen. Ik wil in mijn contact met de mensen mijn persoonlijke touch aangeven en dat doe ik door middel van mijn schwung. Wat dat echt nog niet zo goed lukt, dat is plakkers plakken. Dat is altijd met lijnen, strepen, kreukels. Dat is niet mooi als je dat op je huid gaat plakken, dat van mij komt. Maar
dat moet nog beter onder de knie worden gehouden. In de volksmond is dat niet zo goed als je een alcoholverslaving hebt, maar ik heb dat wel. En dat is in het kader van mijn eigen veiligheid en mijn eigen gezondheid. Ook voor die van de patiënten. Hè. Ja, ik gebruik dat heel veel. Ik vind dat echt een topproduct. En zeker handig om mee te pakken in zo'n busje. Wat ik ook heb ontdekt, is dat ik verliefd ben op die handschoenen. Ik hou van die blauwe nitrile handschoenen. Ik vind dat super leuk om mee te werken. Die witte zijn zo niet mijn ding. Techniek bloedprikken heb ik onder de knie en ik vind dat super leuk om te doen, want ik dacht van ik ga dat ooit niet kunnen en ik ga dat nooit niet goed kunnen doen. Maar eigenlijk, ja, ik heb er een beetje op toegelegd en ik vind dat wel tof en dat is mij al heel keer gelukt. Maar ja, dat is geen garantie natuurlijk. En ik vind dat gewoon leuk, dat zo dat kleurrijk bandje. Ik vind dat echt wel iets hebben. Ik vind dat echt wel tof. Ze zeggen van Nick, je bent een Jeannette, maar ik heb toch een spuit dat aan mij benoemd is, de Jeannette spuit. Een kei grote spuit eigenlijk. I'm proud of it. Wat dat ik eigenlijk het ergste vind is dat mensen soms niet medelevend genoeg zijn of die niet empathisch genoeg zijn en ja, ik vind dat enorm steurend. Ik wil iemand zijn die empathisch genoeg is en maar natuurlijk ook niet te, want dat is dan ook weer niet goed, maar ja, ik wil zeker niet apathisch worden of zo. Dat is totaal niet mijn ding. Ik heb ook meegedaan aan de palliatieve dagen. Daarin moesten we naar Katlijne gaan, naar een locatie eigenlijk. En dat waren heel zwaar onderwerpen dat er aan bod kwamen. Om te praten in groep, om dingen te bespreken. Het was echt intens qua emoties en zo. Want daar gaat het over de dood, over euthanasie, over de gevoelens daarbij, over die begeleiding daarbij. En over hoe dat jij denkt over de dood, of hoe dat jij denkt in functie van het einde van je leven. En dat waren wel zware dagen op zich, maar superleuk om te doen. Het was echt wel super om mogen mee te maken. Zeker een aanrader, echt waar. Echt zeker een aanrader. Ik vind preventie en gezondheidspromotie wel eens heel belangrijk in die zorg, want mensen weten soms niet wat hun probleem kan veroorzaken bij bepaalde dingen, of dat aanpassingen nodig zijn op hun levensstijl of zo. Ik zeg maar van voeding of medicatiegebruik of beweging of zo van die zaken. Dan ben jij de persoon die patiënten kunt stimuleren of zeggen van kijk, zou dat wel doen of zou je dat niet anders doen of zo van die zaken. En dat vind ik dan wel tof, want je pakt eigenlijk, je bent geen dokter, maar je pakt zo wel een beetje die verantwoordelijkheid over van oké, probeer het een keer zo of probeer het een keer zo. En dat is dan wel leuk om te doen. Ik heb heel veel genoten van de opleiding. Ik heb heel veel geleerd, heel veel gezien, heel veel mensen te kennen. Ik wil iedereen bedanken die in mijn opleiding aan bod kwam. Die zowel studenten als docenten als ik weet niet wie. Ik wil jullie nog eens bedanken voor te luisteren en misschien tot sneller.